Hallo mensen, dit is een nieuwe aflevering van Convo, aflevering 3 alweer. Mijn naam is Stefano Holwijn, rechts van mij heb ik Yuki Christus, links van mij heb ik Armin. En hier, onze topper, onze gast van vandaag, Jong Nel! Hey, Nelge in de building. Yo. What's good now? Goed man. Dat het toch gewoon met een rustige yo komt, waar wij kei blij zijn. Ja, man. Nee, maar dit is... appreciate it. Ja toch? Nee, appreciate it. Love, man. Hoe was je weekend, bro? Weekend was aan. Ik was vrijdag een game night met mijn gappies en een paar dames. Het was gezellig. Ik was dronken. Ik was laat thuis. Vroeg thuis. Ik was zo laat thuis dat het vroeg was. Volgende dag naar Blue. Shout out naar Cardi B. Was geen Turk on stage. I like that. Nieuwe chicks. Nog steeds niet genaaid sinds juli. Ik ga lekker. Ik heb mijn haar geknipt. Ik lijk niet meer op een kwast. En fuck die kill in de comments die zei ik lijk op Ugly God in een kledingkast. Rotjoch, fuck you. Wat? Je lijkt op Ugly God in een kledingkast? Nee. Nou, iemand in de comments zei die guy met blonde plukjes lijkt op Ugly God en hij klinkt als Rotjoch. Fuck you. Wow. Fuck you. Man. Maar de comments gaan altijd hem, man. Ik hou van de comments, maar het is een leuke plek. Iemand kwam me bedreigen omdat ik Eminem niet loofde. Ja, sorry. Ik fuck bro, maar hoezo ga je weer verder met Eminem, man? Eminem. Ik blijf Eminem zeggen, bro. Oké, in ieder geval... All good. It's all good. Eminem dus. We got some major update. En dit is gewoon, deze update is net gekomen. Straight from the telephone. Zeg ze die update maar aan me. Op mijn Money Remix. We hadden het vorige week over Femke Louise. Die haar, we kunnen toch wel zeggen, controversiële tune heeft uitgebracht. Veel reacties erop. En ja, twee grote artiesten gaan een remix maken. Boef en Remix. Boef en Remix. Wow. Boef en Frenna. Nee. Boef en Frenna gaan een remix maken van Op Mijn Money. Eerste reacties. Ja. Wat denken we ervan? Shout-out naar Femke nog steeds, man. Ik vond die tune eerst surf. Ik ging grappen erover maken. Toen was het ineens hard. Was ineens hard. Shout-out naar Zo Femke. Snel kan het gaan. Maar heb jij die tune beseft? Zeker. Wat vond jij ervan? Eerlijke mening. Ja, hier praten we alleen maar eerlijke shit. Zeker. Okay. Kijk, weet je wat ik grappig vond? De dag dat ze die video gingen schieten, was in de straat waar wij dus C-Rijk 60 hebben. En een vriend van mijn school die video. En hij zei van, ja, we zijn een clip aan het schieten voor een vlogger. En ik was gewoon van, oké. Okay, weet je wel, een vlogger, oké. Okay. En toen kwam dus Op Mijn Money uit. Dus ik check het zo. Eerst was ik gewoon confused of zo. Ik ook wel. Confused, want de muziek klopte te erg of zo. Maar wat je zag was weer heel... Ik snap je. Maar uiteindelijk zing ik gewoon die pokken wel gewoon als ik thuis ben. Ja, onbewust. Onbewust heeft ze me wel. Ja. Bro, ik zeg je eerlijk, die lijn die Sunny is verraden. Stop aan. Het blijft in je head, maar nu dus Frenna en Boef. Ik ben wel echt benieuwd. Denk Frenna gaat hem wel goed pakken. Boef, ik weet niet, hij gaat gek komen, denk ik. Gewoon random. Je gaat denken van, hey, fucker, maar die tweede kaars gaat luisteren, denk je, oké. Maar ik heb geen idee welke kant het op zou gaan of zo. Ik weet niet, gaat Frenna die hoek doen? Ja. Ik hoorde een teaser. Ja? Frenna... hij gaat zeg maar door op haar flow. Hoorde ik als teaser. Hè, maar in die verse of in die hoek? First volgens mij. Ja, first. Ik zeg je eerlijk, ik denk dat hij zeg maar haar flow gaat pakken, maar nog beter gaat komen. Ja, gewoon met de saus. Gewoon zijn eigen saus. Daarom. Oké. Maar interessante tijden. Ik ben benieuwd. Ja. Die zuiverheid van de stem pakt me gewoon, man. Hoe ze zo kalm in je oor fluistert eigenlijk. Nee, van, maar ik vind de accent kut, man. Dat wel. Maar verder, shout out naar Wat Nelge ook zegt, zeg maar die hele clip erbij, dat is wat ik een soort van apart vond. Van... Ik heb die clip nog steeds niet gecheckt. Ik zag veel mensen flashen over Fernandes, die werd omgegooid. Ik dacht, fuck it, ik ga niet checken. Ik zweer het. Ik heb een beetje halfjes, man. Ik heb hem nog niet goed. Ik moet hem wel even goed bekijken. Maar ja. Maar die boys die willen gewoon mee, man. Snap je? True. En ja, Broederliefde. Broederliefde album. Oh. Er staan er twee featurings en er zit Jonah Fraser. En dan heb je toch opeens Broertje die dan voor het mainstream publiek denk ik helemaal nieuw is. Klopt. Dus ik denk dat ze hem ook wel die kans gunnen van, hey, show it to the people. Ja, maar wat vonden jullie van het album, man? Hoe heet het ook alweer? We moeten door. Nee. Niet zo, man. Ik was even in gevecht met Hardboy Place of Two. Ga dit niet doen, want veel rappers zijn gevoelig. Ik weet BL niet. Ja, Nospan. Maar rappers zijn gevoelig. Dus bij ander onderwerp moet je niet... Maar bij andere zou ik het niet doen. Bij andere onderwerpen moet je niet die wall gooien. Maar die rapper kijkt van, fuck eigenlijk. Bij andere zou ik het niet doen. Maar ik weet, Jesse kijkt naar en denkt van, ja, maar sowieso Shana. Ja, man. Maar in ieder geval, ja, BL, we moeten door. We moeten zeker door, man. Het duurde voor mij wel even om het... Bij mij was het meer, ik voelde het helemaal niet echt, omdat
Hardwick Pace-off gaat meer over die road tour, toch? Ja. En dan kan je een beetje verdiepen in waarover ze praten. Want jij kan daar ook in zitten. Maar nu hebben ze het meer over hun successen. En dan luister ik wel naar die dingen van... Ja, we zijn nu bij Amstel Live en zo. Het is wel hard. Maar je kan niet echt relateren. Dus je bent niet meer ik vind helemaal... dit echt een beetje kut argument. Hoezo kut? Is van mezelf, broer. Ik snap je wel. Ik snap wat je zegt. En je moet niet te veel borrelnoten eten, grap. Ik raak helemaal borrel. Bro, ik stop al. Want dat ding is nog vies. Het is erger dan Skittles. Die Skittles zijn Skip die borrels en die skittles terug, man. Ik zei die man, breng amandelen. Broederliefde album. Ja, hey, mooi. Lekker En nog iets. Ze hebben geen productie van Zürich erop en dat voel ik niet. Van wie? Zürich. Oh, die Zürich is die soundflow. Ja! Je chillt fucking net. Oh, dat wist ik ook niet. Hoe voel je je? Kijk, weet je wat is? Maar hij is niet zo hard als op Hardwick Pace of 2 dan, man. Nee, niet doen. Oké, ja. Niet doen dit. Skip het gewoon. We gaan het skippen, maar in ieder geval wat ik nog wilde zeggen. Maar hoe verandert het zijn naam zo? Fuck, hij kon toch niet aan? Fuck, ik heb het ook gemist. Ik heb het ook gemist. Ja, maar. Misschien heb ik het gewoon helemaal mis. Dat kan ook. Maar volgens mij. Je zei het met zoveel zelfvertrouwen als je het mist. Ja, hè? Nee, volgens mij wel. Volgens mij heb ik gelijk. Want ja, nee. Laat maar. Zurige Sanfo. Ik vond dat dit album echt een soort van voorbeeld is van, ja, hoe je. Een soort volwassenwording, als het ware. Want inderdaad, wat Yuki zegt, hoe je als artiest inderdaad eerst een road to success hebt. Dus je bent onderweg daar naartoe. Als je er eenmaal bent, ga je andere muziek maken. Klop, en dan ga je zeggen, dan krijg je tekst als, yo, money is eigenlijk niet zoveel. Ik ben die line even van Ems kwijt, waarin hij zegt van materialisme. Gedaan, man. Fuck aan, man. Wat? Hun woordkeuze is al vooruit gegaan, man. Ja? Ja, man. Ik ben serieus. Bij sommige dingen... Het lijkt alsof ze daar eerst niet op zouden komen, maar nu andere woorden, gewoon andere soort woorden. Ja, ik vond de woordkeuze wel vaak gewoon... Ja, maar nu gaat die hem... Er is een liedje waar Ems een soort intro doet of die eerste verse en daar helemaal echt als een rapper in gaat. Man. Oh ja, maar weet je wat ik wilde zeggen? Dat wil ik zeggen. Kijk, maar die Amerikanen, we praten ook alleen maar over dit en dat en zo en zo en Rolls Royce. Daar kan jij je ook niet per se mee linken. Dus waarom is dat anders voor jou? Dat wil ik zeggen. Misschien omdat zij zeg maar ver zijn en hier zijn gewoon boys die je vaker ziet. Oké. Okay. Maar jij ziet ze vaker. Ja. Waar zie je ze dan? Like, mensen die luisteren niet. Oh nee, oh ja, ja. Dat, maar daarom zei ik voor mij, snap je? Je kent je shit, man. Maar voor mijn gevoel was Hard Work, Pays Off 2 ook meer van celebration. Mm-hmm. Echt een zomerse EP. En met dit album... Ja, is het echt gewoon precies wat ze meemaken, zeg maar. Ze konden doorgaan. Natuurlijk hebben ze wat clubpokers erop staan. Ja. Die trofische vibes brengen ze alsnog. Holy shit. Ja. Maar nee, maar zoals je zelf al zei, maar die volwassenwording, snap je? Ik denk, als bijvoorbeeld Nel kijkt naar zijn nummers van 3 jaar terug, hij zegt dan ook andere dingen, snap je? Zeker, is dat nog op Scorro? Zeker. Je sprak sowieso over Scorro. Niet eens. Dan denk je gewoon, je denkt minder na. Ja. Je doet gewoon. En dan is het, als je dan over... bitches gaat rappen of whatever, dan doe je dat gewoon en dan denk je van ja man, waarom niet? En dan nu denk je er wel bijna van, wil ik dat wel zeggen? Of is het echt relevant om dit nu te zeggen in deze pokoe? Ja. Maar dat is ook bijvoorbeeld waar fans een beetje, waar ze aan moeten wennen. Als een artiest bijvoorbeeld, laten we zeggen, niks heeft, echt van de gutter komt, niet veel money heeft. Struggle brings the best art. Je weet toch, je bent echt aan het strijden, je bent die pokus aan het maken. En als je dan opeens succes hebt, je beleeft dingen anders. Je hebt opeens geld, je kan je familie onderhouden. En dan ga je over hele andere dingen, ga je muziek maken. En dan ga je ook bijvoorbeeld meer songs over liefde maken. Weet je, dan is dat misschien wat je meer bezighoudt. En eerst was je meer bezig van, ik moet rondkomen, ik moet mijn money hebben. Muziek is mijn laatste kans om dit te redden. Mm-hmm. Dan breng je een hele andere vibe. En dan is het meestal wat rauwer. Seven heeft hier trouwens iets heel moois over getweet, man. En, Ems had ook een line van... soms kom ik lief op mijn track, zo verdien ik mijn rap. Mensen worden gek als ze me zien in het echt. Ja, dat zegt eigenlijk... En is het niet goed? Ik zet je on the spot, hè? Maar wat zei Seven erover? Daar ben ik wel benieuwd naar. Oké, Seven zei... iemand vroeg van, waar is de 24-7 Seven? Ja. Dus dat is een oude tape. En toen zei hij van... Je weet toch, de 24-7 is een Seven van een tijd terug. Ik was broke, ik was aan het struggelen. En ik hoop dat die gast nooit meer terugkomt. Neem gewoon genoeg met wat ik nu doe. Zeker. Je weet toch, ik ben ontwikkeld. Mijn muziek is ontwikkeld. Het is gewoon een andere periode. Dus ik praat niet meer over dat ik broke ben en dat ik uit de goot ben. Andere beleving. Het is een andere beleving, andere woorden, andere, weet je, andere vibe. Zoek die tweet even op en zet hem hier. Komt goed. Maar goed, Ronnie Flex kondigt trap EP aan. Hij gaat weer trap in.
Wat vinden we daarvan? Wat vinden we daarvan? Ja, man. Goed, man. Moest dan hij aan. Mag even licht schijnen op de andere kant van de wereld. Op de underside. The other side. Ja, toch? Ja, featurings met Leaves en Jason Trail aangekondigd en Bokusam. Zeker, zag ik. En hij heeft één pokoe beschreven die als Boas, dubbele punt, Arabische beat. Naar die ben ik benieuwd. Ja? Oh, ja, Arabisch toch. Wat verwacht jij van het album? Wat ik verwacht. Ik heb geen verwachtingen, man, om eerlijk te zijn. Ik denk. Afwachten. Precies, ik denk gewoon. Ik ben benieuwd of hij echt zo dom gaat. Als hoe die back in the days ging. Echt met die. Toen hij die. Die man raar gekot, man. Ja, ik wilde niet zeggen, maar je hebt Sam, nee, kijk. Heb je stiekem aan mij? Ga verder. Je hebt een raar gekot, man. Nee, ik kan gewoon weer. Nee. Zeg maar de benaming trap. Dat vind ik een beetje lastig of zo. Mm. Om daar precies te pinpointen van, oké, ja, wat krijg je dan? Mm. Ja. Maar het zou vast wel veel meer voor de straat zijn of zo, denk ik. Ik snap je. Ik denk niet eens per se straat. Ik denk meer flex music gewoon. Ja. Niet Ronnie Flex, maar gewoon flexen van, weet je. Ik denk niet echt dat het over straatdingen zal gaan, man. Nee, maar dat bedoelt hij denk ik ook niet voor de straat. Of over de straat, maar gewoon meer voor de straat. Voor de youth meer. Ja, toch gewoon voor de youth. Van, I take it. Want hij kreeg al veel op Twitter, kreeg hij al tweets van... Yo, wanneer ga je weer trap-pokus maken, trap-pokus maken? En ja, met Remy wilde hij gewoon een mooi album neerzetten. Gewoon van... Daar heeft hij ook rap op staan, maar ook R&B en pop. En ik denk dat hij hiermee een soort van wil laten zien van... Yo, ik kan dit ook nog. Mm-hmm. Mensen, popmuziek staat voor populaire muziek. Ja, daar kom je vandaag pas achter. Ben ik vandaag pas achtergekomen. Voor de mensen die niet weten... Take it. Maar ik heb bijvoorbeeld al een preview gehoord van die track 4-5. En die staat ook... Yeah, bro. Waar horen jullie deze dingen, man? Nee, ik heb 4-5 niggas... Nee. Ik heb 4-5 bitches aan de lijn. Ja, ik weet niet hoe het verder gaat, man. Dus je hebt er eigenlijk niks aan, man. En je merkt langzaam ook een patroon dat steeds meer... laten we zeggen, grote artiesten, populaire artiesten, steeds... Dat ze toch weer terugvallen op rap. Ja, liever zeg je populaire artiesten, man. Dat klopt niet. Ja, populaire popmuziek. Ja, man. Ja. Maar, ik vind sowieso dat er meer gerapt moet worden, man. Want ik ben die clubtune zat, man. Ja, tot het in de club komt in je hoofd loopt te bouncen. Nee, bro. Natuurlijk ga je dan bouncen. Maar het is niet van je wat thuis zitten en die shit checken. Er moet gewoon iemand met een... Ook een clubpokoe komen, maar gewoon gekker. Van, hey, ja, man. Het is zo anders, snap je? Ik snap je, maar ja, hoe ga je een clubpokoe... Ja, dat is niet aan mij. Wat is de definitie van een clubpokoe? Hé, hey bro. Deze man komt met diepe shit. Ik like that. Oké. Alle ogen op YouTube. Definitie van een clubpokoe. Hé, hey, je hoort het aan die beat, man. Even kijken, wat kan ik als voorbeeld geven? Het hangt er volgens mij van af in welke club je bent ook. Want in bepaalde clubs is Chamos ook een clubpokoe. Ja. Maar dan is het zeg maar meer als komt het echt hard, man. Ja, klopt, maar dan komt het meer als een anthem of zo dan een clubpokoe, snap je? Dan is het meer van ja, maar deze pokoe bijvoorbeeld moshpit bla, maar clubpokoe is echt van je komt die club binnen, je hoort ik, ik denk dat jij bedoelt gewoon van een clubpokoe is echt ook meestal een pokoe die echt gemaakt is om in de clubs afgespeeld te worden, als het ware. Ja, en ik denk dat bijvoorbeeld wel. Een channel niet gemaakt is met de gedachte van... Hey, draai dit in je set, snap je? Ja. En een welk liedje? Hoe heet die met Campy Atje? Bobbel? Nee, ik ben het kwijt. Man. Plakken. Jezus. Ja, ik heb het zo lang niet gehoord. Plakken is bijvoorbeeld wel een clubpokoe. Ja. Maar plakken is zeg maar weer meer bobbeling dan die clubpokes die nu gemaakt worden. Plak ja, is dat echt snap ik ook wel weer. Wat is echt een clubpokoe van nu? Clubpokoe van nu. Frenna 16 million. Dat is geen clubpokoe. Of dat is niet wat ik als een versta onder een clubpokoe. Sorry. Nee, dat was juist een clubpokoe. Bro, een clubpokoe is energie. Echt... Energie is een pokoe die gewoon... Dat is een pop. Dat is pop. Kijk, dat is pop. Bro, een clubpokoe. Die beats, so, die klinken als Frenna 16 million, My Love. Zulke beats vind ik club gewoon. Nee, man. Niet eens, man. Dat, wat zie je? Bijvoorbeeld My Love is ook geen clubpokoe. Dat is gewoon pop. Nee, man. Bro, club zie ik busy, maar clubpokkels. Ja, hij maakt ook club. Maar hij maakt Baile Funk. Dat is iets anders. Maar dat is wat ik versta onder club. Nee, oké, wat ik persoonlijk versta onder club. Ja, en ik denk de meeste mensen eigenlijk wel van busy, dat zijn echt clubpokkels. Ja, dat sowieso. Maar ik denk dat mensen als je zegt, hey, My Love, dat ze ook denken van, ja, maar clubtune. Ik weet het zeker zelfs. Als jullie My Love geen clubpokoe vinden, zeg het alsjeblieft in de comments. Dan gaan we checken. Als clubpokoe een genre was My Love daar echt niet in. Dan kan je het eerder bij pop zetten. Ja, My Love is meer pop.
Nee, man. Ik vind het club, man. Je bent gewoon solo in dit, bro. So what? Ik kan zwaaien even. Oh, zie Kansos. Hey bro. Hij ziet ons wel, maar wij en dus zien moet hem hij even zwaaien van je, toch? Of hij is, hey, ja, wij zien hem niet. Oké, maakt niet uit. Ik ja, denk man. Ook meer dat, dat je artiesten als bijvoorbeeld Frenna op ziet komen. Als Ronnie, die echt met rap zijn opgekomen. En op een gegeven moment gaan ze ook met andere genres gaan ze uitproberen, zeg maar. En dat je dan op een gegeven moment een soort van ook krijgt van... Hé, ga eens weer even spitten, ik man. Ik vind niet echt dat ze met rap opkwamen, man. Frenna? Nee, Ronnie ook niet. Ronnie kwam op met soldaatje en zo, toch? Dat is niet echt... Maar daarvoor was hij wel rap. Zoals? Maar Reset the Levels 1 was toch gewoon een soort trap? Ja, ik vond het een soort variatie. Ja, maar Frenna was altijd een beetje singende guy. Dus ik vind niet echt dat klopt, man. Maar zijn jullie met me eens als je meer merkt van... Dat je meer merkt dat... Artiesten nu zoiets hebben van, hey, ik ga even spitten voor jullie, want ja, jullie denken dat ik niet meer kan. Waar zou komen dan? Hey, Ja, maar lekker. Waarom ik dat denk? Ik denk dat het altijd een soort van wel... Je hebt altijd van die core fans die vanaf dag 1 erbij waren. En die bijvoorbeeld echt met die muziek een soort van, ja, als het ware opgroeiden. En als je dan opeens ziet dat een artiest... toch wat meer pop of clubboekers gaat maken. Dat je zoiets hebt van, hé, maar die oude shit vond ik harder. Ik denk dat iedereen dat wel bij sommige artiesten heeft van, joh, die oude shit van je vond ik harder. En ja, ook misschien een beetje door de Bars Challenge, die SBMG in het leven heeft... SBMG, jij toch weer een creatie uit de Belmen, man. Ja, man. Ik wil het even zeggen, Belmen brengt veel shit. Shout out Young Nel uit de B ook. Dank jullie wel. Zelf, maar ook echt in het patroon, een beetje, ze brengen... Vier keer duurder, Pull Up Game is Strong. Nou, dat zijn dan echt clubpokus, radiopokus, hoe je het wil noemen. En dan brengen ze Drop Top om alsnog te laten zien voor, joh, wij zijn... Afrotrap. Afrotrap. Jullie gaan ook twaars omheen, man. Fuck jullie, man. Oh, nee. Dit was Juki. SBMG. Ze brengen vier keer duurder uit. Pull Up Game is Strong, wat clubpokus, hoe je het wil noemen. Maar toch dan weer Drop Top uitbrengen om te laten zien van, joh, wij kunnen ook spitten. En wij kunnen ook een pokoe waarin we spitten groot maken. Zeg je eerlijk, volgens mij durven rappers gewoon geen rappende tunes uit te brengen. Omdat dat niet zo verpakt als die dansie tunes, man. Wat ik ook tuurlijk. Wel snap. Ja, ik snap tuurlijk. Het ook wel. Want, wat ik bro, ook joh, wel. Je money, zak gevuld houden, man. Money, tuurlijk. Ja. Maar diep van binnen denken ze ook van, eigenlijk deze pokoe, ik wil hem droppen. Maar fuck met die streams. Maar nu beginnen ze misschien scheid eraan te hebben, ik weet niet. Ik hoop dat ze meer gaan. Zouden labels invloed hebben? Dat ze zeggen van, hey, het is verstandig als je deze single uitbrengt. Ik denk... Ja, dat wel. Ik denk wel dat ze je coach van je deze single, maar ik denk maar niet de dat single wordt van, dan yo. Uiteindelijk een... Ik denk niet dat in Nederland labels zo op je nek zitten. Zit Sony op jou, Nick? Nee, ja. Man. Ik denk man, dat jij wel echt creatieve vrijheid hebt. Ja, het hangt er denk ik ook van af wat voor soort artiest je bent of zo. Als je... Ik ben niet echt een popartiest. Mm-hmm. Dus bij mij is die pressure is er niet. Maar misschien als je een popartiest bent, dan is er wel een kleine pressure van. Weet je het zeker? Ja, ja, ja. Zou jij nooit een bubbling tune maken? Nee. Nee, maar denk je, maar, nee, maar onder geen elk geval of denk je misschien met een Nel vibe? Jij lijkt me zeg maar, kill, je zou een bubbling tune kunnen maken, maar toch wel Nel. Kijk, als ja, ik... Toch als wel ik het zou kunnen, weet je. Ik heb ooit wel eens die drums bijvoorbeeld gesampled in een nummer op Fox P2. Ja, heb ik ooit gewoon die bobbling drums letterlijk gesampled. En dat was wel gek. Was eigenlijk voordat het nu zo'n ding werd. Ja. Smelde, hè? Nee. Zeker niet. Maar het was gewoon... Het was jullie een hebben klein... het allemaal van Fox P2 gestolen! Nee. Het was een kleine break waarin we dat hebben gedaan. Gewoon puur... Volgens mij weet ik welk nummer dat was. Welk nummer was dat? Het heet Tussen Ons. Ja, Tussen Ons. En het was meer gewoon omdat we dachten van... Ja, man. Even een ode aan die tijd. Weer. Ja, maar als ik een bobbling track nu zou... Ik zie niet echt een reden waarom ik dat zou doen. Mm. Ja, snap ik. Welk moment dacht je van... Ik ga gewoon een artiest zijn. Ik ga muziek maken. Maar je bent altijd wel in een soort creatieve omgeving geweest. Ja. Vrienden die veel in de fashion industry bezig zijn. Bijvoorbeeld Filling Pieces. En toch heb jij die stap gemaakt naar muziek. Hoe kwam dat zo? Het was gewoon fun. Gewoon doen wat je leuk vindt. En even kijken, ja, Ray en Georgie hadden dus samen Bommy Boys EP uitgebracht. Ja. En toen dacht ik gewoon van, yo, als zij een project uit kunnen brengen en mensen reageren gewoon zo goed erop, kan ik het ook.
Toen het motiverend. Zeker, zeker. En ik zou ook altijd die credits geven naar hun. Gewoon voor, like, waarschijnlijk hebben ze mij niet eens bewust gepusht, maar onbewust gewoon, weet je wel. Toen was ik gewoon voor de fun, gewoon, man. Hebben jullie die tape meegekregen van Ray Fuego en Georgie? Ja, Mommy Boys? Mommy Boys. Ja, twee jaar, sowieso, man. Nee, langer denk ik. Trap die bikey, broeder. Trap die bikey. Ja, man. Juist. Dat was het begin, denk ik, van die hele tegenbeweging. Ja, klopt. En even kijken, daarin ben ik toen gewoon meegegroeid, als het ware, man. Ik had toen Morels uitgebracht. Gewoon zonder enige intentie. Was gewoon, ja, cool. Ik doe gewoon voor de leuk. Ja, man. Even checken. Die legendary cover. Wacht, ja, man. Kill, maar zijn covers gaan altijd wel goed. Covers, man. Zijn covers geclipt. Ik heb al vaker getweet. Ja, maar ik krijg altijd love van Yuki. Super veel love naar Yuki. Heb je één iemand die alles maakt of verschillend? Doe jij mee, maar verschillend. Ben je creatief ook, mee aan het doen? Ja, dus kijk, hoe die cover van Wordels tot stand kwam was... ik was dus met een homie van mij, Bonne Rijn. Hij deed die art direction ervan. Dus hij had iemand gefixt, Carlijn Jacobs, fotograaf. Oké, hele setting gefixt en het zou eerst een serieuze foto worden. Maar wel gewoon met die outfit. En toen moest ik... één keer lachen en ze maakten gewoon heel veel foto's achter elkaar. Mm. En toen was het, misschien moet iets doen met die lach, zeg maar. Yeah. Want we hadden als een moodboard hadden we een foto van Marvin Gaye en een van Michael Jackson van way back. Toen was het gewoon van, oké, ja, cool. Nu gaan we gewoon met glimlach proberen. Mm. Kijken wat we kunnen catchen. En toen hadden we dus, uiteindelijk foto gekozen. Ik was eerst nog een beetje onzeker van... Want je moet je voorstellen, 3,5-4 jaar geleden... was hip-hop gewoon best wel serieus bozig, zeg maar. Ja. En toen kwam ik met zo'n cover. En dan was het van, man. Kleurrijk. Ja, man. Ik dacht gewoon van, hoe gaan mensen daarop reageren of zo? Ja, en ik liet het toen aan wat mensen zien. En iedereen was gewoon van... maar wel mensen in mijn kring. Mm-hmm. Toen was het gewoon van, ja, man. Doe gewoon, waarom niet? En zo begon het, man. Maar het begon heel onschuldig. Gewoon heel gewoon van, ja, ik wil gewoon even checken. Dus een shout-out naar die hele Smith-movement. Mm-hmm. Ja, man, zeker, man. Zeker. Want ben jij nou wel of niet onderdeel van Smith? Want het was, zeg maar, eerst was het wel je eerste project was eronder uitgebracht. En toen begon je meer dingen solo te doen. Je krijgt een platencontract bij Sony. Yeah. Hoe zit dat precies? Het is denk ik het is meer een kwestie van de interpretatie van mensen van buitenaf. Ja. Zeg maar, wij van binnen weten allemaal dat ik... Je zou altijd onderdeel van ze blijven. Maar ik denk dat dat voor familie. De mensen thuis een soort van vaag is. Het is een familie gewoon. Het is gewoon een SMIP is gewoon een beweging, een platform. En mensen willen het altijd kunnen boksen in een, als een soort rapformatie. Mm-hmm. Maar zelfs dat is het niet. Het is groter dan dat, weet je wel. En, ze zijn nu ook in Japan trouwens. Zeker, die boys zijn in Tokyo Japan. Hebben ze een pop-up store met TNO, de New Originals en Bonne Rijn. Als je dan ziet dat ze echt op eigen kracht... Zijn ze gewoon internationaal dingen aan het opzetten. Dat is echt super mooi om te zien. Shout-out naar Georgie sowieso. Zeker. Man. Mm-hmm. En het is allemaal gewoon een kwestie van dromen die je hebt gewoon realiseren. Weet je, gewoon doen als het ware. Maar, Nee, ik heb een vraagje, man. Okay. Maar je kan even snel teruggaan. Ja. Even afmaken snel. Dus basically, ik ben geen onderdeel van de rapformatie SMIP. Maar wel onderdeel van een SMIP-familie. Ik denk dat dat de beste uitleg is voor de mensen. En op het gegeven moment gewoon... toen die SMIP-familie gecreëerd was... heb ik gewoon mijn eigen eiland gewoon gecreëerd. Gewoon ben ik daar aan gaan werken, dat gaan bouwen. En nu ben ik gewoon blessed met... Ja, man, gewoon hoe dat nu gaat. Ja, met, toch? Met mijn eigen carrière. Ja, man. Wat wilde je vragen? Ja, mijn vraag was, hoe werkt een poppen? Is het, zeg maar, op eigen initiatief van... we gaan naar Tokio en... Of moet je daar, zeg maar... Verschilt denk ik elke keer. Ik denk dat de ene keer... Ik weet niet hoe het nu precies zit... Maar ik denk dat elke keer een iets is van... Yo, zou het jullie tof lijken om zoiets te doen? Maar het kan ook zo zijn denk ik, dat je gewoon daar naartoe komt van... Hey, is het niet misschien tof als wij hier een keer een pop-up doen? Ja, het is wel sowieso van tevoren gefixt. Want ik denk niet dat je naar Tokio wordt gaan. Ja. Nee, het was sowieso van tevoren gefixt. Ja. Maar ik bedoel meer van wie per se het idee komt... Verschilt denk ik elke keer. Ja, in dit geval was het wel sowieso van de boys. Gewoon van, ja, weet je wat? We willen gewoon iets proberen daar. Ja. En dan en er waren toevallig gewoon de connecties, man. Om het te laten lukken. En toen was het gewoon van, ja, dan gaan we het gewoon doen. Want de hele gang is daar. De hele gang is daar. 14. Poeh.
is echt hard. Ja, 14 ginners in China. Zeker, China. Man. Japan. Japan. Ja, ik ging even mis. En het is mooi, man. Ik FaceTime ze gewoon dagelijks. En dan vertellen ze gewoon van je toch. Like, als je daar bent, je moet je voorstellen, iedereen is Asian. En dan heb je gewoon een groepje van black people. Ja, ja. Maar niemand is soort van judging of zo naar ze. Het is meer gewoon van, ja man, we zien elkaar als gelijk of whatever, weet je wel. Dat zit gewoon in die culture. Het is gewoon mooi, weet je wel. En Smith heeft ook fans in Azië. Ik heb zelfs, was een tijdje terug, dat ik foto's zag van mensen uit, ik dacht, Indonesië, dat mensen gewoon Smith-tattoos hadden en zo. Ja, maar Evert, shout-out naar Evert, is een homie van ons. Hij gaat ver voor ons. Lekker. Hey, maar hoe zit het met, zeg maar, kijk, jouw clips zijn altijd extra. Zijn die kosten dan ook gek of doe je het toch wel binnen een bepaald budget dat wel redelijk is? We zijn uiteindelijk gewoon in Nederland. Dus je toch, ik kan helaas geen clips, nog geen clips hebben van een ton of zo. Ja. Dus we doen het allemaal in budget. En ik heb gewoon echt het geluk met de mensen waar ik mee samen kan werken. Gewoon dat zij echt gunnen, gunnen. En dan uiteindelijk, omdat je zeg maar samen iets gaat creëren, dan is het gewoon van, oké, weet je wat? Als ik op een set ben, zeg maar, ik ben niet die kerel, ik kom 3 uur te laat en ik sta gewoon in een hoekje op mijn telefoon of whatever, weet je wel. Ik ben de persoon, ik bied gewoon aan van, yo man, kan ik helpen met jou, weet je wel? Kan ik helpen met dit, kan ik helpen met dat? Of ik vraag van, ja man, wat zijn jullie precies aan het doen? Gewoon leren, weet je wel? Mm-hmm. En gewoon laten weten van dat ik deze samenwerking echt waardeer. Daardoor krijg je dan een soort van, er ontstaat gewoon een energie, gewoon van die samenwerking daar, waardoor het gewoon tot nu toe altijd gewoon echt sick is geworden, man. En ik denk dat het echt te maken heeft met hoe je er zelf in staat, man. Ja. Als je er echt gewoon staat van, ja, maar laten we samen iets next levels creëren. Dat is gewoon altijd ook hetgeen wat ik zeg die dag ervoor, van, yo man, guys, ik heb er gewoon zin in, we gaan gewoon iets epics maken. Ja. En dan een soort van, is iedereen een soort van hyped van, ja man. Let's get it. Want wat hard is van Cyclops, hij heeft geen auto's of zo centraal staan. Hij heeft gewoon dure auto's, money gooien. Ik heb één keer de auto, Als ik mijn persoonlijke... Ik heb één keer de auto gehad. Ja, welke? In Forrest Gump. Dat is anders. Als ik mijn persoonlijke mening mag geven, ik vind dat Nelg met afstand de ziekste clips heeft van iedereen in Nederland. Hij komt altijd met een heel speciaal concept. Eén keer is het een fucking anime cartoon. Andere keer is het weer een hele witte ruimte. Het is gewoon fucker. Die gaan niet meer. Een eigen cartoon als clip. Hoe dat gefixt is. Ging jij zeg maar naar iemand, bood iemand het aan? Ja man, dus hoe dat ging was. Dat nummer hadden we al in januari. Was stond op Contra en toen was het van, yo, oké, Forrest Gump was uitgekomen. En toen was het van, oké, weet je wat? Ik wil voor Tetsuo, voor die pokoe, wil ik een anime video. Want ik wilde gewoon een anime video daarvoor. En toen was het van, cool, hoe gaan we dat realiseren? En ik had al 1 persoon in mijn mind die dat misschien kon, maar ik wist het niet zeker. Dus toen hadden we een oproep gedaan. Dat we op zoek waren naar grafische vormgevers voor een anime project. En oké, het ging gewoon hem, zeg maar. En uiteindelijk was de persoon die ik wilde, die zat er ook tussen. En toen zei ik... En het was gewoon meer een soort van... Ik wilde hem van niet... Van beide kanten. Precies. Ik wilde checken van, is hij ook bereid om, weet je wel, om erin mee te gaan? Mickey Cohen trouwens. En Mickey had toen... ik had hem het idee uitgelegd. Ik had hem het verhaal uitgelegd wat ik wilde portrayen. En hij was gewoon van, yo, dit is voor mij, weet je wel. Ik doe heel veel klussen. Heel veel grafische klussen, maar dit is voor mij gewoon een soort... Dit is een live project, weet je wel. Ik heb nog nooit een klus mogen doen wat te maken heeft met mijn passie. Want hij zit echt in die anime, weet je wel. En toen... Ik denk dat het ook een soort... Sorry dat ik je onderbreek. Dat iets voor Nelg maken is, zeg maar, heel speciaal voor mensen. Omdat hij vanaf moment 1, denk ik, heb je die lat hoog gelegd met bijvoorbeeld zo'n cover. Yeah. Dat veel kunstenaars ook zoiets hebben van, yo, ik wil echt eens een keer iets voor Young Nelg maken. Want hij heeft altijd... Er bewegen veel creatieve mensen om je heen. Ja, ik ben echt blij dat dat uiteindelijk een beetje het effect is geworden, man. Dat mensen zo op die manier ernaar kijken. En met Mickey was het gewoon echt... We klikten ook heel goed, man. En toen was hij gewoon, zei van, weet je wat? Say no more. En team gerecruit. En je moet je voorstellen... Je kijkt ook anime, toch? Het is mad voor werk. Ja, het heeft 4 maanden geduurd ook. Daarom vroeg ik me af hoe je dat had gefixt. Het is echt een hele story. Ja, gewoon begin tot einde. Ja man. 4 maanden geduurd. Samen met Aisha en Rick. Speciale shout-out.
naar het team. Jimmy 80 Triller heeft nog de outro, heeft die allemaal geluidseffecten, whatever, om het gewoon één geheel te maken. Mm-hmm. Dus alle mensen die eraan hebben gewerkt waren sowieso anime fans, like for life, weet je wel. Dus daardoor werd het gewoon reality, ja, man. Maar dus als we kijken naar jou, jouw clips en muziek zijn best wel, ja, het is gewoon echt op een eigen eiland. Er zijn, ja, niet nog meer mensen eigenlijk die daar chillen. Ja. Maar hoe kijk jij dan naar de scene, zeg maar, die wel, ja, niet per se eentonig is, ja, maar wel heel anders dan de jouwe bijvoorbeeld? Ik kan wel waarderen wat ze aan het doen zijn. Zeg maar, er zijn sommige artiesten wiens muziek ik gewoon helemaal niet luister. Uh-huh. Er zijn mensen wiens artiest, wiens muziek ik gewoon via mijn zusje of zo mee in aanraking kom. Uh-huh. Wat helemaal niet slecht is. Want als ik er dan naar luister, is het gewoon van, joh, ja man, dit is gewoon hard. Yeah. En we zitten nu in een tijd, mensen zijn gewoon echt geld aan het maken en aan het verdienen. En ze doen het door iets wat ze echt hard vinden om te doen. En dat was hiervoor denk ik niet echt zo, zeg maar, op dit punt. En voor mij is het iedere keer gewoon, ik word gewoon blij als ik dat zie. Ik zie het ook een beetje als een graadmeter van, oké, als ik door blijf gaan, gaat er een punt komen dat je me ook gewoon, net als, ik zeg maar wat, als kleine, gewoon in een Bentley, kan ik gewoon rustig gewoon mijn eigen poppen gewoon in een Bentley luisteren, weet je wel. Shout-out naar Kleine, hij was laatst gewoon Scheme aan het luisteren in zijn waggie. En dan, weet je wel, is het niet dat ik soort van ga zeggen van, no man, dat ik iets op hem ga verzinnen van, ja, ik zeg maar wat, ja, hij heeft die waggie sowieso gehuurd en dat je niet gunt of zo. Ja. Maar dan is het gewoon meer van, wow, dit is echt hard dat iemand dit wil doen, of dat iemand dit kan doen. En dan is het voor mij gewoon heel motiverend meer. En ik denk dat heel veel mensen soort van onder die pressure leven van, Sang, ik moet ook laten zien dat, dat ik ook een beetje op dit niveau zit of zo, weet je wel. Maar ik heb gewoon geaccepteerd welke wereld ik zit, zoals je dat zei, en welke wereld ik heb gecreëerd. En het is gewoon een kwestie van tijd, man, dat ik dat gewoon uitbouw tot wat het moet gaan worden. Had je daar in het begin ook een soort van moeite mee om het te accepteren? Van, hey, ik ben niet per se de guy van de views. Ik ben echt mijn eigen lane aan het creëren. Want uiteindelijk grijpen artiesten heel snel naar views. Wat journalisten ook af en toe doen. Ik zeg je eerlijk, ik check ook van, oké, die pakt zoveel views, die pakt zoveel views. Ja. Maar ik denk als artiest zelf, heb je zo'n idee van, yo, ik ben mijn eigen ding aan het doen. Dat is het belangrijkste boven alles. Ja man, het was echt dat ik, was een fase dat ik gewoon mezelf echt leerde kennen. En toen wist ik gewoon van, dit is wat ik hard vind om te doen. En hiermee wil ik doorgaan. En dan heb ik soort van een soort van klein succesje had ik toen geproefd met Chamos, weet je wel. Zag ik van, oké, dit is dus hoe mensen kunnen reageren op iets van jou, wat ze dus echt sick vinden. Dus iets wat echt puur vanuit jou komt. Dus het is niet dat ik met een formule die pokoe ging maken. Het was gewoon, ik was in de studio, dat was wat eruit kwam. En zeg maar, die reactie kreeg ik bij, laten we zeggen, ik raakte toen voor het eerst randje van de massa, zeg maar. Ja. Maar die reactie is zeg maar eigenlijk een best wel normale reactie bij mijn core fanbase. Weet je wel, bij de mensen die sowieso naar mijn muziek luisteren, is dat gewoon normaal. Mm. Maar dit was de eerste keer dat ik soort van de commerciële rand raakte. Of je bent zo. Echt op festivals gedraaid. Het was een zomer anthem. En dat was gek voor mij, want het was gewoon van, oké, wow. En dan is het van, ja man, ga je soort van, en dan kreeg je die vraag van, ja maar wanneer ga je weer zoiets maken? En toen kwam ik er gewoon, en op het gegeven moment dan ga je daar soort van aan, kan je er aan gek over gaan nadenken van, moet ik misschien zoiets maken? Mm. Maar toen kwam ik erachter van, het ging er niet om dat ik zoiets moet maken. Maar het gaat erom dat die persoon die die pokoe ontdekte, wil weer dat gevoel krijgen toen hij die pokoe voor het eerst ontdekte. Ja. Was van, wow, wat is dit? Dit is nieuw. Ik ken dit nog niet. Ik moet dit met iedereen delen. Weet je wel? En daarna kreeg ik, zeg maar, wilden mensen weer dat gevoel. Maar ze stonden niet open voor iets wat anders was dan dat. Ja, klopt. Totdat de tijd overheen ging. En toen merkte ik bijvoorbeeld met Scheme of met Serena, beide pokus, dat toen gebeurde. Dat gewoon weer gebeurde, weet je wel? Dat mensen die in een andere, hele andere scene zaten, mij opeens checkten van, yo man, die pokus die je hebt gedropt laatst was wel echt hard, man. En dat was gewoon door te doen wat ik het liefst wil doen. En daar 100% achter te staan. Serena is sowieso heel blij mee. Doe man. Ja. Hoe ontdekten jullie is Chamas de eerste tune die van Young Nagger ontdekt? Nee, daarvoor al. Bro, hij is Bims, dus het kwam gewoon. Dus, ja. Ik weet niet eens meer welke pop. Volgens mij eerste die ik hoorde was 1107. Echt? Ja, oké, okay, sick. 1107. Welke is dat ook weer?
Ik ben niet goed met titels, man. Gaat, man. Is dat in de tune? Maar wanneer is die? Is die eind 2015 of zo? Zomaar een antwoord geven. Die is best wel nieuw, man. Die is niet zo super oud, man. Is van Fox Speed 2 is niet zo super oud. Nee, maar hij is ouder, man. Maar ik kom niet... Oh! Hij is veel ouder. Nee, ik ken hem van dingen, man. Van in een baas, man. Die domme shitboy. Oké. Okay. Ja, man. Oh, ja, ja. Domme shitboy. Maar zelfs daarvoor, volgens mij, nog wel. Nagi wanne die. Ja. Ik denk, mijn eerste tune was... Ja. Oh, ja, die ook. Is die ouder dan de? Ja. Oké, okay, ik ben vergeten welke tune ik als eerste heb gehoord. Maar het zat wel kort op elkaar, die 101 bars en warehouse. Ja. Oké, okay, ja. Goed, ik weet dat ik echt hard vond dat hij bij 101 was. 101 was best wel een... Straatrap. Ja, iedereen van straatrap en pop. Dan kwam je dom met Gadi. Met Gadi, ja. Ja, ik dacht van, ah, yes man. Maar waar is die baby dan? De 6-0 baby, die is CDX 60. Hij is al in tune gewoon. Ik dacht dat je zeg maar altijd ermee liep. Man. Nee. Is alleen... Welke baby? Ja. Bro, 6-0 baby, broer. Ik heb een mascotte. Ja? Ja, man. Heb je dat shirt aan? Nee. Ik heb het jou, man. Ja, man. Ik heb die zin baby weggehoord. Het is een black baby melanin. Echt, dat wist ik niet, man. Ja, broer. Melanin. Maar trouwens, wacht. Sorry, hoor. Okay. Geef ze even die uitleg over Serena, man. Want ik heb het gelezen. Dat vind ik echt dik, man. Geef ze even die uitleg, man. Het slaat ook wel op de 6-0 baby, eigenlijk. Like, als ik een project maak... laat zeggen, mijn recentste project, Serena. Ik was dus... bezig met het creëren en toen was het gewoon van... er is een bepaald gevoel eigenlijk nu bij dit project. En het gevoel was dus als een soort underdog. En je gewoon zoals ik mezelf ook zie als een soort underdog in een bepaalde wereld... waarin mensen niet per se snappen nog wat je aan het doen bent. Maar ik zie wel of mezelf in de toekomst naar de top gaan. Basically dacht ik van welke persoon kan ik hier aan linken... die dit ook heeft meegemaakt of die dit ook meemaakt... En de beste persoon, of de persoon die toen direct eigenlijk in me opkwam, was Serena Williams. Omdat zij, ze doet aan tennis, wat een witte mannensport is. En zij als zwarte vrouw komt daarin, wordt heel, op het begin helemaal gebashed om gewoon hoe ze eruit ziet aan de lichaamsfeatures. Weet je, ze was gewoon jong, whatever. Tot aan. Dik. Ja, tot, ja. Tot aan nu, zeg maar, werd ze gebashed. En toen was het van, yo man, ik ga haar gewoon nemen als boegbeeld voor dit project. En ook aandacht shinen, zeg maar, op de black women die in society ook worden gezien als underdogs, weet je wel. Ze pakt wel gelijk die rol op. En daarna ook Beyoncé en zo. Precies, zij een van de aanjagers is geweest van, yo, be proud that you're black. Ja man, en zeg maar, het hoeft ook niet, zeg maar... Ik heb haar als boegbeeld genomen, maar het is ook gewoon een algemeen gevoel. Het slaat ook gewoon voor ons als black guys, maar ook, het kan ook voor jou slaan. Ja. Op jou slaan. Het kan ook voor een white guy slaan. Want het gaat om underdog, het gaat om dat gevoel meer. Mm. Maar ik koos ervoor om een zwarte vrouw wel als eerst die... Erkenning te geven, precies. Nee, sorry man. En dan is het algemeen gevoel wat daarbij komt. En dan daar kan je daarmee relativeren. En hoe kwam je dan erop om Ghana zeg maar toe te lichten in die clip? Dat was het gevoel. Ik zag gewoon, dat zag ik gewoon voor me eigenlijk. Toen ik had Serena gemaakt. En ik ging op vakantie naar Ghana. En toen was het gewoon, weet je wat? Ik ga gewoon een clip schieten daar. Ik neem gewoon een cam mee. En we gaan gewoon die video schieten daar zo. Want het nummer deed me gewoon echt denken aan... het moment dat je gewoon in Ghana aan het rijden was. Gewoon op zo'n lange weg. Mm. En met zonsondergang en zo. Ik heb het ook gewoon precies op die manier ook beseft. Weet je wel. Ja. Om echt te snappen van... Oké, is dit echt de vibe zeg maar voor deze pokoe? En het was het ook. En toen heb ik het gewoon gedaan zelf... Was het je eerste keer daar in Ghana? Nee. Maar het was wel eerste keer na lange tijd. Gewoon wel lange tijd. Hoe speelde je Ghanese roots zeg maar, een rol in je carrière? Want ik denk dat van elke... Dat spreek ik ook voor mezelf. Ja. Als je ouders immigranten zijn, dan is het toch wel een soort van die pressure van... Hey, je weet toch, go get a job. En je weet toch, maak man... Ja, precies. Ja, bij mij ook. Van, joh, je weet toch, je staat al met 1-0 achter omdat je van een andere afkomst bent. Ja. Maar als je dan komt naar je, dat je dan bijvoorbeeld naar je moeder komt en zegt van, joh, ik ga muziek maken. Dat ze gelijk denken van, muziek?
Zeker. Ga naar school. Zeker, zeker. Het was een... zeg maar, in onze familie kwam het gewoon niet voor. Like, iedereen ging gewoon naar school of werkte. En ik ging naar school. Ik ging gewoon goed. Het ging gewoon goed, weet je wel. Ik was geen probleemkind of whatever. En toen begon ik met draaien, juist. We draaiden. En dat werd al een beetje... Of dat werd gewoon een ding. Want ik kwam laat thuis. Mijn ouders snapten het niet. Zij dachten van, ja, je komt als je laat... Als je gewoon laat beweegt in het leven hier in Amsterdam, betekent het dat je in aanraking komt met drugs. Al die ouders zijn frustrerend. Snap je? Echt waar, man. Maar ik kon ze niet blamen, want het is gewoon een wereld waar zij zijn ooit ook in die wereld geweest en hebben zeg maar een hele andere kant beseft. Zij hebben het meer beseft als in clubganger. Dus zij hebben gezien wat voor dingen er gebeuren. Maar ik was niet, ik was geen clubganger. Ik was de persoon die mede verantwoordelijk was voor het feest. Ja. Weet je wel, want wij kwamen daar om te draaien. Dus dan was het gewoon van, je gaat gewoon je ding doen. Natuurlijk hebben we ook gewoon gekke nachten gehad en dat soort dingen. Dus dat eerst moeten doorstaan. En toen kwam op het gegeven moment kwam het van, ja man, ik wil muziek maken. En het voordeel was wel dat omdat ik geen focus op muziek maken, kwam ik dus, was ik niet meer zo laat in de nacht buiten en shit. Ja. Dus dan ruilde je dat soort van in. Maar dan was het wel van, ja, die focus op school werd gewoon veel minder dan. Mm-hmm. En toen, op het gegeven moment heb ik gewoon de keuze... Of daar hadden we net over, gewoon die keuze gemaakt. Precies dat. En die pokoe ook. Zeker een shout-out naar SFB voor die pokoe. Want het is een... ik denk gewoon een anthem voor ons. Mensen die de drop-out zijn. Ja. Ik wil ook niet iedereen motiveren om te stoppen met school. Zeker niet. Weet je wel? Ga je niet meer naar school, maar fuck school, man. Nee, maar jij toch gewoon niet wat zo. Leuk. Ja, man, precies. Ja. Als zeg maar hetgeen wat jij wilt doen in het leven, als jij daar school voor nodig hebt, dan moet je dat zeker doen. Absoluut. Maar ik had de verkeerde keuze gemaakt. Ik had gewoon gekozen voor een opleiding, gewoon omdat ik dacht van ja... School. Ja, je moet, dus die pressure die van mijn ouders kwam van ja, je moet gewoon naar school of zo. Hoe staan ze er nu in als ze jou bijvoorbeeld zien optreden voor zoveel mensen op festivals en jou in clips zien? Ja, heel positief. Het is wel gewoon heel schattig. Ik heb een zusje van 9. Een van mijn grootste ambassadeurs gewoon. Toch, zij pusht het gewoon bij de klasgenoten. Ze gaat gewoon naar jou. Hey, heb je gezien? Ze pusht het bij de klasgenoten. Ja. Want je moet je voorstellen, ik ben niet... Haar klasgenoten luisteren allemaal naar Frenna, naar Seven, naar Boef en zo. Nee. En dan komt zij weer met een soort van broer die... iets te moeilijke, te creatieve clips en zo maken en zo, weet je wel. Maar het is leuk, man, om te zien hoe dat ook echt bij hun langzamerhand gewoon erin komt of zo. En mijn moeder, die ze snapt het gewoon helemaal nu. Ik heb echt een confronterend gesprek gehad met mijn... was na mijn show in de kleine Sao Paradiso. Letterlijk de volgende dag, toen was het gewoon van, ja, man... Wat wil je doen met je leven nu? Ze waren langs te komen. Ze waren gekomen om te kijken. En toen was het gewoon van jou. Oké, maar gewoon echt die serieus. Van, kom even zitten. Mm. En toen, moeilijke vibe, maar hey bro. Ik zeg maar was dat geluk? Maar hij heeft wel een show achter de rug gehad. Ze zetten zo pressure op je. Je begint gewoon te stotteren. je weet precies wat je wilt zeggen. Je stottert gewoon van... Ja, dat is moeilijk, man. En toen kwam ik gewoon met een soort speech gewoon, weet je wel, over mijn visie in het leven, wat ik wil bereiken en hoe ik dat ga bereiken. En op een gegeven moment toen was het gewoon van, oh ja. Echt random, maar was dat in het Ghanees? Hé, hey, dit vroeg ik me ook af, what the fuck? Ja, was Ghanees. Hey. Okay. Ja. Komt het dan krachtiger? Niet krachtiger, maar ik denk dat het... Dan zien zij, denk ik... Voelen zij die emotie nog meer. Oké, ik vat het. True. En het was gewoon iets organisch ook, weet je wel. Want zij spraken in het Ghanees tegen mij. Ja, en toen was het gewoon van, ja man... Was het zeg maar vloeiend Ghanees of stotterend Ghanees? Wel vloeiend. Ook een beetje gemixt met Engels natuurlijk. Want je wordt echt gewoon laten weten van... Yo, ik sta 100% achter deze shit. Dus je gaat er niet omheen kunnen. Toen ik in Ghana was, heb ik dus dan ook... Moet je voorstellen, met mijn ooms en tantes daar ook discussies gehad. En toen stond ik er ook gewoon achter. En ook dan dat zij dan op het gegeven moment ook besefte van... Yo, ja, we gaan het er niet uitkrijgen, man. Bij deze dus gewoon accepteren. Nou ja.
Dus hard mensen thuis, iedereen met Afri ouders, we kennen jullie pijn, man. Ik voel jullie pijn, ik snap jullie pijn, communiceren. Hey, en ook voor Iraanse ouders, man, als er Iraanse mensen zijn die kijken. Je kan of tandarts worden, of je wordt ingenieur. En voor de rest, tandarts. Geen keus. Ja, tandarts. Veel Iraanse mensen zijn tandarts. En we hadden het net over drop-outs en zo. Mensen, ik wil het zeggen, als je chirurg wil worden, je moet naar er is geen optie, snap je? Als je iets creatiefs... Maar als je chirurg wil worden, moet je echt naar school. Ja. Dat gaat gewoon niet werken. Of dus arts, iets biologie of zo. Ja, ga naar school, beste zeker. Man. Zeker. Nou, boys. Als je dan kan zeggen van ja, in welke fase van je carrière zit je nu? En waar streef je op dit moment naar? Ik denk dat ik nu op het punt zit dat als ik deze consistentie aan blijf houden, dat het dan op het punt kan komen dat kinderen in Naarden, in whatever, mij ook kunnen kennen, zeg maar. Dat mensen mij ook zullen noemen tussen het rijtje Lil Kleine, Boef, Ronnie Flex, zoals jij net op het begin zei, als grote artiesten. Dat ik dan ook daarin zou komen, maar wel gewoon met wat ik aan het doen ben. Oké. Dik, man. Cool. Inshallah. Inshallah. Ja, man. Thank you guys voor... Bedankt. Bedankt. Zeker tof en inspirerend, denk ik. Ja. Hij komt met veel vragen. Snelle vraag. Hey, alsjeblieft, editors of wat dan ook, mag mijn naam hier beneden. Ja, komt goed. Ja. Komt goed. Dames en heren, het was weer een genoegen. Defano, dit keer er wel bij. Ja, ben je er volgende week weer? Ja, toch. Ik kan kijken of je het wat doet. Maar ik ben het sowieso. Vorige week baby mama struggles, maar die man is er weer. Ja, toch. Cool. Dames en heren, dit was weer een aflevering van Convo Talk Show met Young Nelg. Dank jullie wel. Defano Holwijn, Yuki Christus. We zien jullie volgende week weer. Convo Talk Show, we out. Yeah, we out. En ga Serena checken van Young Nelg. Love. Absoluut. Dankjewel. Tallo.